Even kijken. We hebben nog één dame nu. Allee, kom. Allee, kom. Allee, dan doen we. Ja, doe eens dan. Waar staat de man? Ja, een beetje. Wie is hij? Ja, kom even met de muziek spelen, kom. Je hebt de saxofoon aan voor heen. Dan doe je mooi, doe je in de riem om. En als je de riem om hebt, dan best toe het swingelmeetje. Even kijken naar voren. Ik mag even langs. Dus Easy is van Roes. Hier naam is Tjeu is van Hartje, vind ik een goede naam. Als ik een zoon zou hebben, had ik hem ook Tjeu doen. Dat is de man. Ja, zo. Nu geen toezien, die sticht je maar best. Dat wordt niet helemaal geweldig. Zo gaan we. Ongelooflijk. Het is één gewone vereniging met Venlaat. Jongens, het is wel Roy, schiet eens op. Het is niet doe maar zoeken dat ze er niet neervalt. De man moet mooi zetten dat ze er niet neervalt. Dat is de snelste wensen. Dat telt eigenlijk net bij totaalpunten voor de mooiste knierendrag en de best spelende zaterdag. Degene met de meeste punten gaat naar Hoes met de beker wat op boven ligt. Ja, zo simpel kan het zijn. Dus we beginnen met de man. Laten we eerst kijken wie het toegemaakt is. Dan gaan we bij Maria C beginnen. We gaan met Maria C met de bus beginnen. En we tellen af. 4, 4, 3, 2, 1, go! Ja, op de bos. Op de bos. Ja, zeker. Let hem op. Helemaal op. Helemaal op. Kom maar jongens, zodra ze hem optelt, heet de lekker open. Ze gaan weer gaan zetten. We tellen af van 4, 4, 3, 2, 1, go, hop! Netjes, gefeliciteerd. Dat is absoluut een staande teamwedstrijd. En Roel is onze notariskandidaat, je rest met de totaaltijd. In conclusie, Rukke. Wat hebben we toch een kutprins? Ja. De totaaltijd 21 seconden. Dat kost wel een zomaar de snelste team van de avond. Zeer ongelooflijk. Wat een winnaars.